Goedendag alweer. Het tweede Kalmer Oproerjournaal. Mijn naam is Willem Kooistra en ik kom uit Kalmersweg en IJsministeert. Eridam, ik kom uit Kalm. Wij zijn mee bezig, het Kalmer Oproer, het tweede journaal. Wij willen hem graag vertellen wat voor stappen we maken gaan. En wist u waar we heen gaan, Eri? We gaan naar de bakkerij, naar Anne. Naar Anne, hè? Ja. En Anne, wie die mooie dame die het in het eerste filmpje ziet. Maar je moet het even muist doen, want Anne had het heel druk. En verder gaan we naar? De bedoeling is dat we Carla nog even filmen. Carla de Bruyne. Carla de Bruyne, de artiest, een van de 4 artiesten. Dat willen we je graag zien laten in dit journaal. En we moeten het maar even zien hoe het muis gaat, want het is de eerste keer van ons beiden. Ja Willem, wie gaan ik naar het bier? Oh ja, wie gaan ik nog naar het bier? Wie gaan ik naar het bier? We gaan naar de Jumbo om bier. Want het is toastig waar, mensen. Hier is lekker warm. Heerlijk. Goedemiddag. Wij komen voor Anna. Ik zal wel even roepen. Nou, dat is zo mooi waar. Mooi. Je wacht je wel even. Zo, we zitten hier in de bakkerij, eigenlijk in de lunchroom Klopt. bij Anne. Ja. En Anne, du hast dus verteld, hoe is het heel druk. Daarom neem ik het even voor. Dan hast het dan druk mij hier al. Nou ja, ik ga samen met mijn ouders en mijn broer en zusje in de bakkerij in Kallen. En daarnaast hebben we nog 4 winkels erbij. En dat mij ook zitten we min in de kriesdrukte eigenlijk. Dus ik ben er ook bezig met kriesbal, mijn bestellingen en alles erin terug elkaar heen. Ja. Maar als je de reacties van op het eerste filmpje. Ontzettend volle reacties. Oké, ja, leuk. echt heel veel reacties. Ja. Via mijn telefoon, maar ik hier in de winkel natuurlijk een prut reacties krijgen. Dat mensen erop Wat reageren. zijn ze, Famke, hoor daarmee op? Ja, nou, ik kreeg bijzondere reacties dat ze zeiden van, waarom is het daarvoor brengen? Of hoe komen ze bij mij? Ja. Nou ja, ik zei ja, ze kennen me van de winkel en daar terug is dat gaan. Oh, leuk. Ja, echt hele leuke reacties kregen. Mooi. Ja. Anna, op een skip had ze een boegbeeld. En eigenlijk best wel met het eerste filmpje een boegbeeld of ja. En ik moest vooral vragen van mensen zijn verliefd, verloofd, getrouwd. Verliefd, ja, als Santje niet, maar Jelle. Dus, man die nou wat willen. Anna is net mee beschikbaar. Bal en er wel, maar verder niks. Nou, bedankt voor dit interview. Ja, bedankt, hè. En we hopen dat het gauw weer klaar is als ik weer naar uw filmpjes meewerken kan. Absoluut, ja, januari ben ik er bij. Dat is zo mooi waar. Ja? Dat komt goed. Bedankt. Ik sta hier in een supermarkt in Kolm en ik sta hier bij een van de sponsors van het eerste horen. Waar ga ik het genoegen? Harm de Hoop van de Jumbo in Kolm. En wat doe je hier, Harm? Ik ben ondernemer van deze zaak. Ik maak dit prachtige bedrijfelijke leiding. Jan, of de ondernemer van wij, samen met de zuster. Nou, hast u weer op een of andere manier het van het Kalmer Oproer en toen kwam ze direct in actie. Ja, ze kwamen bij mij om te vragen voor sponsorschap. Dat liet me wel heel mooi zijn, allemaal achter het evenement heen. Dat je daar, en ik vind als lokaal ondernemer, maar je daar ook mee doen. En dus ik weet voor dat ik erin sprong om daar een stukje sponsorschap aan te gaan. En net alleen nog dat, toen jij dus volgens mij van het Kalmer Oproer weer. Hoe is dat niet? Alleen die kwam Klaas, stellen wat in de winkel en ik begon hoe bier. Ik zei nou, als dat niet verkeerd maar ik natuurlijk verder. Hij zei, ik had aan staan, die zei, wanneer hoef je het vaak? Ik zei, juster. Dus nou, ik zei, dat is clear, dat maar we toch even te regelen, hij belde me op. Hij zei, tot clear, we hadden de bus gepakt en dat verleden week vrij tot afhalen met je dwaan. En vanaf verleden week vrij stiet in de winkel. En hoe ben de reacties op het weer? Super, super. Pruttig verkocht al, pruttig vragen naar je gewoon. En het is ook een lekker biertje natuurlijk. Nou, dank u wel voor dit gesprekje. Alsjeblieft. Ik zie hier bij een klant van de Jumbo, maar waar heb ik genoegen? Harm Nicolai. Harm Nicola, en waar komen jullie? Ik ben hier in Gal. Al Al lang? 20 jaar. Al 20 jaar. Ja. We gaan jou een beetje volgen en jou gaan weer Kalmer Oproer weer al. Hier direct ook weer in, maar weet je al iets van het Kalmer Oproer? Ja, dat is in de tijd van Napoleonbad. En er weer een hele oproep met mensen en er zijn 2 mensen gepakt. Eén daarvan is Salomon Levy. En die is zonder vorm van processen die onder de guillotine kan. Dus jou bent goed op een hechten. Nou, zo goed ik nog net, maar ik weet wel dat het strijd in de Frans niet. Ja. En dat ze de oranjes in opstand kan. Dan zal het oren hier een groot spektakel komen. Jij hebt daar eigenlijk al wat van vanaf? Ik had er wat verzoenen op onder op Friesland.
onder andere Siep van der Broek die dat mij. En dat is wel een bekende naam. Ja. En het zal een heel soort volk loeken komen. Ja, dat hopen wij. En nog even, het bier proberen. Ga je er zin op? Ja, het komt van Kort Kletske en dat heb ik wel eens bezocht. En dat bier altijd hartstikke goed. Dus ik wil nou even muziek goed invakken. Nou, wees je ons smakelijk lesje bier. En misschien show we je het alweer bij de oproer van Colin. Waar weet, ik denk het wel. Nou gewoon. Wij van de Jumbo willen iedereen noffelijke kriesdagen te wezen en een goed naar hier. Mijn vriendje, mag ik even met je praten? Want het verward me. Carla, we zijn aangekomen op het plek waar het over hier gebeurde. Wat is die eerste indruk dat we hier staan? Ja, het is nog allemaal een beetje kijken van hoe ik het voor me moet gaan zien. Zoals je net zei, we staan dus nu eigenlijk op de plek waar het podium komt te staan. Ja? Ik vind het een super mooie plek. Ik vind de ruimte eromheen, de bomen, de kerk natuurlijk op de achtergrond. Volgens mij moet dit het decorstuk worden. Dan is er een rol spelen. Wissel welke rol? Ja, ik ben de dochter van Jan Winnes. Ik ben Djoeke. En ik ben de vriendin van Aaldoor Rijtsers. En dat is dus Johannes nog mijn stuk. En Jan Winnes is dan Pieter Wilkes. Johannes Friedma. Ja, ik ben een man, maar een knappe jongen. Kerst verliefd op hem, hè? Dat is wel een leuke vraag. Nou, het was wel grappig. We zagen elkaar dus laatst bij de opening voor het eerst. En nou, volgens mij moeten we heel goede rollen kunnen spelen. En ik denk dat we wel een soort van chemie hebben. Maar dat moet allemaal nog een beetje, nou ja, zien hoe dat allemaal gaat werken. Maar om nou te zeggen dat ik er verliefd op ben, dat lijkt me ook niet zo verstandig. Dus, maar voor het stuk moet het natuurlijk wel even zo lijken en misschien moet het dan ook eventjes. En Pieter Wilkes, zou dat moeilijk gewoonheid wijzen? Dat denk ik wel. Ja. Dus... ik vind ze allebei, de hele team, ik vind ze super mensen. Dus wat dat betreft kan ze zeker wel als mensen om me heen hebben, als vrienden. Ik denk dat het hele leuke repetities worden ook en zo. Ja. Wat zijn? Nog het zin om? Zeker weten. Ja, ik vind het een hele eer om mee te mogen doen. Ja. Nou, dank u wel voor dit gesprek. Ja.